Maar goed, die hebben hier zitten. ja. Dat is de burgemeester van Kaspelen sinds het begin dit jaar. Ja, klopt het. Wie dat? Waar in februari hebben we hier al eens even zitten. Ja, het jaar is voorbij. Iedereen is er waarom, hè? Maar het leesje is van dat gaat goed, dat gaat verkeerd, dan gaat dat kan volle beter. En takken hier zal ik het even heel hoort van. Maar als je nou waarom zo hoe dit hier? Wat valt je dan op? Wat is nou het meest? Ja, wat had je het meest verrast? Nou ja, het begon al maar de warme ontvangst in januari bij de gemeente. En dat is alles de hele jaar sableun. Dus overal waar ik kwam, waar ik heel warm ontvang. En ik op het dwarpen. En nou ja, ik mag graag kuieren. Dus we hebben ik op het dwarpen kuieren. En ze ben ik aardig in de kunde komen met het dwarpen. Ja, ik moet zeggen dat dat echt hartstikke mooi is. Om te zien van wat voor een mooie gemeente dat is. Dat wist ik natuurlijk wel. Vanuit de boorgemeente waar als het naar just. Maar nee, ik ga nog een heel soort oren mooie mensen moeten. En ja, dat is wel het meeste wat mij opvallen is. En de nieuwe rol, ja, daar zei de commissaris in het begin van ja, je moet een wethouder je. Nou, ik zei wel eens van vader Simmer, moest er nog wel wat om wennen. Na de Simmer slagen het hield het beter om echt in de rol te komen van burgemeester, boppen de partijen, onafhankelijk voorzitter van de RIE en van het college. En daar de balans in vinden. En nou ja, dus ik zie erom op een heel mooi hier. Ja, en binnen nog zaken bij of zeggen nou ja, dit is maar hier, ja, dat weet ik wel. Maar wij wat trotser binnen, we zeggen nou dat ben ik wel blij, maar dat hebben we in gang gezet. Nou ja, voor het dagelijks in het begin, toen kwam de vraag van, goh, wil je met het NK tijdrijden in de gemeente organiseren? Ja. En dat moest in zo'n hartstikke organiseren worden. Nou, daar ben ik wel heel groot op dat slagen is. Ik moet het comité in Serhuis vooral van het comité in Serhuis dat dingen had, maar wij mochten daar ook eens bijdragen aan leveren. Maar ja, een andere burgemeester die zei, dat slaagt het bij ons net. En dan slaagt het bij ons wel, daar ben ik wel heel groot op. Dus dat is wel een van de dingen. En verder, ja, dat wij de warm heegvong hebben vanuit de ontvlechting. Want per 1 januari zien wij een heel soort nieuwe ambtenaren en werden een zelfstandige ambtelijke organisatie. Dus afskiën van het sterkste deal. Nou ja, en dat ik moet zeggen, ja, dat neemt een heel soort. Ik van meesken, de werkdruk weer heeg. En ik zie dat we ze stadig gewoon, nou ja, we de basis op waarder gaan en dat we verder bouwen kunnen. Ja, want jou weer vanzelf wethouder bij de gemeente Noord-West-Friesland. En die wie ontvlecht van de gemeente dat de manier. Dus in principe ga je zo'n proces al een keer van tegen bij mij maken. Ja, want ik weet nog verantwoordelijk wethouder van die ontvlechting. Dus ik wist een beetje hoe dat ging. Ja. En je weet ook hoe dreigend het is. En in alle eerlijkheid, het wordt ik denk ik wel 2-3 jaar dat je echt weer alles weer op waarde gaat. En nou, dan gaan we het eerste hier houden. Dus ze staan gewoon de warm heeg. Het stof is wat delbaarder misschien. Ja, en de meesten die hebben een plak wat van. Want ik zei ook wel eens van ja, ik had al een hier heb ik bij haast 100 mensen de ambtseed of de belofte aanname. Dat door ambtenaren dat ze nijkomen bij de gemeente. En dat zou wat, als je 300 FTE hebben in de gemeente, hoe het verin en het aantal mensen wat je ondernomen hebt. Ja. En ja, dat maakt al eerst weer even te plak, het delbadge en vervolgens dan word je graag bij bouwen. En ik zie dat we dat ze staren gewoon voorzichtig gewoon weer om het bouwen. Maar dat zal nog wat eerst kosten. Ja, maar binnen ik ambtenaren voortgang, want ik jij die in die zesde, die weer de angst een beetje van met een vlechting en een heel soort ambtenaren in voort, want die in rekken op de grote gemeente. Is dat bij je mix aan? Nou ja, meestal komen kiezen. Hè. Dus ze zitten in die werkmaatschappij. Dus dat weer het eerste proces. Nou ja, dan hoop je dat het een beetje 50-50 is. Nou, dat weer net hier in Dalsa. En verder, ja, ga je eigenlijk bij Nijenmeesken nodig, omdat je eerst misschien wel wat efficiënter met het sterkste deel kon. En nu heb je misschien wel weer iemand nodig die dat doet. Dus nou ja, dat proces had ik plak voor. Dus en al dus, nou ja, haast 100 Nijenmeesken. Ja, maar dat valt op inderdaad. Er is een campagne voor nieuwe vacatures bij de gemeente Achtkarspel. Dan kom je werkje. En ik zie gewoon dat er echt nog best wel regelmatig wat nieuwe vacatures. Ja, in Achtkarspel zit dan nieuwe stap, hè? Ja, de nieuwe stap. Ja, de nieuwe stap. Nou, ik zou dat vond ik ook mooi, want weer voor mij een nieuwe stap aan het begin van het jaar. Dus ik had daar volle meidingen, zo als een nieuwe burgemeester, ja. Had dat nog meespelen in de sollicitatieprocedure van dit wordt
werd een ontvlechtingsgemeente. Je had het al jaren meemaken. Had dat ook een afweging van jezelf geweest? Of is dat een onderwerp van gesprek geweest? Het is zeker een onderwerp van gesprek geweest. Dus, waar ik vregen om mij van, ja, wat vind je er nog van? Want ik weet waarom voorstander van de gearworking mooi Dantemediel. Nou, ik ga zeggen van op het moment dat er net de wensk is of net uiteindelijk naar de betakking staat van dat je fuseren willen. Ja, vanuit de rieën. Ja, nee, en als je dat net willen, dan mag je echt net meer marmekol gearworking, want dan werkt het dat net. Want dan werkt het contraproductief. En ik zie nou ook van dat nou de focus is op Achtkarspelen, eigenstandige gemeente, eigenstandige organisatie. Dat daar ik wil drive dit komt. En dat zeg ik nou. En ik denk van ja, voor de komende jaren kunnen we mooi bouwen gaan aan het mooie gemeente Achtkarspelen. Ja, maar dat bleek op vooruit, want jou heeft vanzelf een woningkracht in Boetenpost. Ja. En dat is redelijk vooruitstrevend is, maar is de eerste Safir? Het is vooruitstrevend en we hebben hem ook al even een link gekocht, maar wij zijn hem druk aan het verbouwen. En dat betekent dus ook dat ik nog wel meer dan een jaar hier als nodig ben om het te plak te brengen. Maar het wordt hartstikke mooi. Dus maar echt dat, als we de blik vooruit hebben, dat gloort hij het naar hier, ja. Nou, als we dan even inhoudelijk zo naar Kasper, wat voor zaken binnen nou wat speelt er nou het meest in de Kasper? Waar aandacht voor vanuit de politiek? Vanuit de politiek? Vanuit de gemeente, zeg maar. Nou ja, natuurlijk binnen alle de politieke thema's die we het al hier hebben, maar dat vind ik altijd lastig om erover te praten, omdat de wethouders ook beginnen. Een van de dingen waar ik zelfs als burgemeester heel graag mee aan de slag wil. En dat hier ga ik al onkundig heel wat dit hier, dat we daarmee aan de slag zullen. Maar we hebben even de tijd nodig is om wat een lange tijdsvisie op Achtkarspelen te maken. Van waar wil je nou, als je nou bij een zelfstandige gemeente binnen, maar een eigen ambtelijk apparaat, waar wil je de komende 20 jaar heen. Dus wij zijn dwaande om te zien naar een visie van Achtkarspelen naar 44 daar. En daar wil ik heel graag horen importeren met de inwoners van Achtkarspelen, met de ondernemers, met alle partijen. En daar zijn we, denk ik, de komende jaar een BM-maatje om te zien van ja, wat betekent dat nou? En wij willen beginnen. Ja, maar dat is als gemeente. Gemeente Achtkarspelen had alles het dwarpen. En vanzelf, zoals ik het weet, had het dwarpen hier en daar een eigen dwarpsvisie. Wordt het maatwerk? Want het ene dwarp is het oren net ook vanzelf. Nou, we nemen daar natuurlijk die visies van het dwarpen ook in mei. Ik denk dat hier en daar nog wel wat verder gaat. Ik nog wat verder naar de toekomst sta. En misschien ook nog wel wat breder. Want ja, ik weet dat er een hele mooie dwarpsvisie van Boetenpost luidt. Maar ik denk dat we de marmekort importeren, maar die is al redelijk gauw. Die is van Wentenbouw al heel gauw daar starten. Ik denk dat wij nog even wat verder zeggen van meer van ja, waar wil je heen? En ik heb wel zo van in Achtkarspelen is het heel mooi wenjen, werken en recreëren in het green. En wat mij onbelangrijk is dat nog wel meer deel zetten worden. En laten we daar marmekort de parteren over hebben voor de komende tijd. Is dan ook de regio-deal een opstekker? Dat is een opstekker voor de komende jaren, want dat is een eenmalig geld. Het gaat om een aantal miljoenen voor Achtkarspelen. Ja. Nou, die kunnen we goed broeken. Die helpen. Maar ja, dit gaat echt die scope al even bij. Je gaat nog weer verder in de toekomst. En dan lees je direct al weer plan vanuit het Rijk. Maar een nationaal programma Vitale Regio's, de NPVR. Nou, en daar maak ik nog zien van wat er van Appa Hispel komt. Maar dat we maar een plan maken naar de toekomst staat, dat is wel duidelijk. En nou even jouw rol als vastzitter van de RIA. Dat is ook naar je rol vanzelf. Ja. Dan kom je in Achtkarspelen. En dan krijg je weer even met andere partijen als in Martin Friesland. Ja. Hoe is jou dat bevallen, het afroeren hier? Nou, ik denk dat ik heel beter in mijn rol kom. Ik vond het voor december best nog wel zo, spannend, zo'n riedsvergadering. En dan keer de meesten net. En dan weet je dan net correct van hoe dat al je rent. En dat je dan dat eerste hier zo wat mooi maken gaat. Ik moet zeggen, na december viel ik me heel beter op mijn plak. En ja, ik mooi wel oren. Zo dan ik wel eens even een grapje of zo. En ik had het idee dat wat beter naar voren komt. Dus ik viel me heel meer zendang zoals ik in die rieën. En dus dat bevalt heel goed. En ja, ik moet zeggen, de sfeer in de rieën is echt hartstikke goed. Ja. En
in die, er zijn partijen die echt qua standpunten heel goed uit elkaar lezen, maar als meesten keer ze heel goed met elkaar. En daar hoor ik heel goed van. Dat is al de charme van de woordpik, Ja, denk ja, ik. ja. Ja. En nou ga je ook, denk ik, al rond de laatste raadsvergadering van het crisis hoor. Klopt. En altijd wat dan bekend is de Nestor speech. Had hij er nou ook bij geweest? En Die dan had er geweest. off-camera? Ja, die is off-camera na de tijd. En hij wie weer vertreffelijk. Ja. Ja, want we zijn eigenlijk gewend dat wethouder Tjibbe Brinkman dat echt heel goed kent, maar die is net bij Nestor van der Rier. Nee, dat is zaken van de meer. Ja, en die had een hele mooie speech gehouden. Ja. Nou ja, en nou gaan we dus de donkere dag voor kerst aan is die. En dat is altijd spannend, denk ik, voor een burgemeester. Zeker dat de eerste keer is. Ja, precies. Maar dit is echt de laatste keer dat de vuurwerk afstuurt. Maar hoe ben je hem daar in het vaart mee omgaan? Is er een speciaal concept of een proces om dingen te begeleiden? Ja, we zijn vanzelfs goed in peteer. Mooi, en net alleen nog mooi plaatselijk belang, maar ook mooi de karbitploegen. Want 14 net, een mooie traditie. Ik een hele sociale traditie, mooi, soms ook mooie tenten en alle feesten eromheen. En dus dat. En vanzelfs ook de helpdiensten, politie, brandwacht, hebben we goede competeren mooi vierd. Van nou jongens, hoe zit het eruit? En het is de laatste keer voordat er mogelijk dat hier dus het vuurwerkverbod ingaat. Ja. Mogelijk, dat is toch zo? Ja, nou ja, er zijn nog wat ze zeggen nog van dat moet al nog wel goed te plak gebracht worden, maar het is besletten en die. En dat maakt het dat ik nou ook wel signalen krijg dat mensen zeggen, nou we willen één keer even knallen. Ja, precies. En ik wil echt de oproep doen, jongens, broekje verstaan. Zorg dat het leuk blijft, dat het veilig blijft vooral ik, want ik gun dus net dat we er op die wijze mijn kanaal uitgaan. En we moeten echt goed naar het takentier zien van hoe gaan we dan hier mooi om. Ja. Maar er is 20% meer vuurwerk verkocht dan ooit. Ja. En daar maak ik me echt zwaar. Ja, dat is, nou ja, daarom vraag ik het. Het is wel zwaar genoeg vanzelf. En wat dat betreft, die regio had natuurlijk een traditie dat men net altijd goed nadenkt op zo'n jongen. Nee, en daarom echt de oproep broekje verstaan. En denk erom. Want het letsel wat wij de laatste jaren gezien hebben, wat ik jaar van de hulpverleners in ziekenhuizen, het is vreselijk. Ja. Ja, maar nou is, denk ik voor de helderheid, er is nou zo'n vuurwerkverbod, maar dat kabit gaat wel terug, want dat gaat net bij deze wet. Daar heel duidelijk over wezen. Dat valt je boeten. Ja. Die traditie die ken ik er ook in. Maar ik daar maar wij, en daar hebben we de goede peteren maar de kabitploegen over van jongens, hou dat ik veilig. Mooi gehoorbescherming, mooi brillen, veiligheidsbrillen op. En dus op die wijze, omdat ik goed te doen. Want je moet eens een keer ellende hebben, dan weet je echt dat het een oren keer dat het onder druk komt te staan. En dat wil je dus net. Binnen er ook over karbitploegen in alle over het warpen? Nee, dat dacht ik er ben 24. Oh! Oh ja. Oh nee, ja. Dat is alleen nog voor. We vregen de kabitploegen om melding te doen. Ja. We hebben al een week ik maar een 8-9-tal heb ik even om tafel geweest, de grutteren. Maar er ben in totaal er 24 meldingen maken van plakken werd ze in de kast van mijn karbit onderslag zullen. En dat is alleen nog Karspelen, want ik weet dat in wat eerst en deel het liep goed. Maar ik neem net van niks Karspelen, ik wou Karbit Country. Want, Karbit Country, ja. Nou ja, dat is vanzelf, het is traditie. Ja. Maar ik heb begrepen dat er nou echt een wedstrijd is met de vier gemeenten waar de beste karbitploeg. Ja, maar dat weet je beter, want dat is volgens mij van de RTV. Ja. Ik denk beter, je bent een België. Ja, Luc weet het net. Nee, maar er komt een jury, maar inderdaad vertegenwoordigers in de jury van alle vier gemeenten. En die gaan bij de karbitploeg en die het zich opjoen had. Ja. Dus ja, en daar kan je en waar het hurste knallen, wat is dan? Nou, waar de leukste tent had en het beste bier en dat soort dingen. Okay. Dat snap je toch wel, Luc? Nee, snap ik niet. Nee, dat dacht ik ook. Wij die vroeger maar heel lieve verreblikjes. Ja, maar dat ben je vroeger. Wij begonnen ooit. Vroeger weer hier al hier nog heide, Luc. Dat is heel lang geleden. En de helmen op Samader Heide helmen we de krabiet. Maar goed, dat is wel heel af. Ja, maar dit ben wel van die voorbeelden van dat ik van dat in de rest van Nederland daar echt naar jongen wordt. Hè? Want het valt er net onder. Ja. En ik zei van, het maakt net zo wijs dat in de rest van Nederland nog dat ze dat ontdekken en dat het dan de aanstaan is dat we die hebben mooi. Ja,
Ja, dat er echt wat mij gebeurt en dat Ja, die traditie... maar meestal gebeurt het net. Bij de gebiedploegen dat is aardig goed georganiseerd. Ja, hier hartstikke goed regelen. En mensen weten wat ze doen. En dat is hartstikke wichtig. We sluiten een beetje Dus af. Ja, de muziek. Ja, nee, in je vraag af hoe trein je weg zitten. Hè? Mhm. Wat hij dan bereikt. Wat had ik dan bereikt? Ik hoop dat het die mooie visie op haar kast van de laat en dat we daar ook de plannen op maken hebben voor de toekomst. En dat we echt een richting hebben van, nou, die hebben we over Malmekoor in haar kast van hinnen. Dus dat is van die meer rol als burgemeester. En ik hoop dat er een hele mooie eigenstandige gemeente nog steeds zit. Die echt, als het mooi de ambtenus. Ik zei van nou hebben we alles op border en dicht bij de burger. Goed contact. Dat we dat realiseren hebben. Okay. Dat was heel twee. Maar nou, de muziek, want we kennen jou ook als singer-songwriter. Ja, en, dat is hobby, hè? Dat is ik zet ja, wel even de ja. orenpet op. Maar dat? Ja, ik zet even de orenpet op. Ja. Even de orenpet. Ja. Nou ja, dat nooit net slaagt mijn burgemeester, dan kan je altijd nog beroemd worden. Nou, ik denk het net, want verzin je er niks meer. Nou, maar wat ik vreeg je om hier te komen, en toen zei ja, er is een nieuw Christnummer. Ja. With Christmas in mind. Ja, want ook vreeg van, haast nog wat nice. Ik zei, ik had een Christfestje. Want dit is al je oud nice, van Aron de Ieren. Dus, ja, maar we moeten ook even evalueren hoe het burgemeesterschap vanzelf. Ja. Maar nou, het Christnummer dus, With Christmas in mind. Wat zit erachter? Nou ja, voor mij is het schromen van Veskus en het opnemen van Veskus is altijd vakantiewerk, zeg ik. Dus dit wie de eerste vakantie. En toen dacht ik van, nou, ik hier wel wat idee voor een Christfestje. Ik haal als jij er wat Christfestjes kunnen. Ik denk dat er een stuk of 3 of 4 of skreun ha. En toen hiek ik in het idee, ik de Trump weer praten en ik denk jongens... Ja, praten kun je het ook net nemen. Nee, ja, ik weet het niet, 1 miljoen, maar het slaat nergens op. En toen dacht ik van ja, maar als je nou zorgt naar Christen, dat is verbinding, dat is leefde vrede. En had ik naar de wereld zorgen en vooral ik naar zo'n man als Trump, maar ik in Nederland bad dat wel, dan zorg ik dat het zinstellingen gecreëerd worden. Haatgevoelens oproepen worden naar bepaalde groepen in de samenleving. En dat er oorlogen gevoerd worden in de wereld. En toen dacht ik van ja, dat zit zo heeks op elkaar. Kijk daar ik wat mooi in een Christfest. En dat heb ik dus dingen, als je dat maar Christ, dan zei ik van ja, dan mag je net zien naar links en rechts, want dat we dan ook dat extreme left en extreme right. Maar dan denk ik van, nee jongens, er is volle meer wat is bindt dan is skiët. En dus zie je de verbinding, het is net wij en zij, het is wij. En dat vind ik echt heel boord passen bij deze tijd van het hier. Zie je de verbinding met elkaar.